Hey mensen, welkom bij een nieuwe gamevideo op het gamekanaal en vandaag ga ik eindelijk Among Us spelen. Ja, en ik zit hier vandaag met ons hele team, Team Dillenhagens. Laat je horen! Ja, dat stottert nogal, omdat jullie allemaal door elkaar schreeuwen op Discord natuurlijk. We zitten hier met Rens, met Marit, met Rick, met Teun en met Tim. Natuurlijk een groot deel van Team Dillenhagens, nog lang niet iedereen. Maar ja, er moeten ook mensen werken, terwijl wij lekker spelletjes aan het spelen zijn natuurlijk. Hoe hebben jullie zo'n lijpe pakjes gekregen dan? Ah, Marit heeft een flamingo. Wat? Naar de computer doen. Hey Rens, jij hebt een mooi kapseltje, jij. Thanks, Rick. Jij hebt ook een lijpe helm. Hey, dit is nice. Ik wil een broenkie, een blauw broenkie. Hé, hey, waarom is er geen Hey Mensenpet? Kan je dat even contact opnemen? Het slaat nergens op. Dan zou dat toch wel in moeten zitten eigenlijk. Kijk, dit ziet er toch goed uit. Hé, hey, ik hoor Marit wel heel zacht. Maar ja, dat is altijd, want Marit praat nooit hard. Wil je daten? Oh ja, tuurlijk. Hé, hey, dit is daten. Mooi man. Wij wilden eigenlijk al heel lang Among Us spelen. Sterker nog, voordat zeg maar YouTube helemaal overrompeld was met Among Us. Ja, dat kun je wel zeggen, maar ja, het is echt zo. Alleen, we hebben het zo druk gehad met opnames de laatste tijd. We zijn echt met iets super seks bezig. Daar ga ik niet te veel over vertellen nu, maar wacht maar. 2021, wacht maar. Genoeg geteased en gehyped. Zullen we het gewoon gaan spelen? Wie heeft iemand het überhaupt wel eens gespeeld? Nee. Ik heb het gespeeld. Niemand? Alleen Teun? Ja, Ik heb het wel eens gespeeld. Oké. Okay. Ik ben een imposter ook. Nou, ik ben benieuwd. Laten we maar gewoon starten. En ik ga jullie gewoon allemaal muten. Ik heb er nu al zin in. Dit gaat ruzies opleveren, denk ik zo. Oké, okay, ik ga jullie muten, ja? Zullen we starten? Ja! Oké, starten maar. Oké. Nou, we gaan eens even kijken wat we moeten doen. Ik ben gewoon meteen de imposter, volgens mij. Zo, op z'n keertje. Oh. Oké. Oh. Ik loop net de cafetaria uit. En ik heb Tim daar als laatste gezien. Ik weet niet eens waar ik ben. Tim heeft een meeting gekald. Ja, maar ik denk dat hij zijn eigen... Want Teun, jij liep net naar boven, zag ik. Jij liep net richting de cafetaria. Ja, maar daar is niks gebeurd. Ik was in het midden en toen liep ik terug die cafetaria. Toen wie is er dood? Wie is... Oh, Rick! Dylan heeft zichzelf gehuurd, daarom is hij zo stil. En Rick kan eigenlijk helemaal niet praten. Ik was de hele tijd aan het lullen. Ik stond nog gewoon op mute. Ik zei, ik weet niet eens waar ik ben. Waar ben ik? Ik snap er geen hol van. Er is nu al iemand dood of wat? Ja, echt. Dylan klinkt ook wel verdacht. Ja, jongens, altijd als we dit soort spellen spelen, dan krijg ik altijd de schuld. Gewoon. Ik weet het al. Ik weet het ook. Ik weet het, jongens. Ik heb gestemd. Oh! Waarom stemmen jullie op mij? Nee, we stemmen op Tim. Nee. Oh jee. Het is één Dylan. Ik ben het niet. Het is Dylan. Ik ben het niet. Ik ben een spookje. Wij mogen niet meer praten. Oh ja, wacht. Ik mute jullie even, whatever. Ja, het is Dylan. Dat is altijd als ik dit soort spellen speel. Dan word ik meteen gepakt, jongen. Ik moet iemand vermoorden die ik uiteindelijk... Of in ieder geval iemand die ik toch niet kan overtuigen. Ik moet mezelf even overdag maken. Toen moet ik gewoon even overtuigen. Zodat hij in ieder geval niet op mij gaat stemmen. En dan moet ik Marit pakken, denk ik. Misschien hebben ze mij nu wel door. Maar Marit gaat nu sowieso, want Marit zit in de andere ruimte gaat zeggen, ja, hij was het. Ja! Yes! Ik heb gewonnen! Ik hoor niks. Ja! Ik heb gewonnen! Wat is er nou gebeurd? Ik snap het niet. Maar... Dylan heeft mij vermoord als laatste. En... Jou ook? Huh? Hoezo? Ja. Jou ook voor mij. Dylan liep de hele tijd voorbij mij, dus ik dacht, hij had me al 10 keer kunnen vermoorden als hij had dat gewild. Ik wilde jou overtuigen dat ik goed was.
Ja, hoe, er is nog niet, iedereen is toch nog niet dood? Nee, hij moet maar zoveel mensen vermoorden. 3 dus. Niemand heeft een meeting aangevraagd. Omdat niemand een meeting kon aanvragen. Dat kan alleen als je een dood lichaam ziet, of inderdaad als je naar de knop loopt. Maar ik had niks verdachts gezien. Ja, dus jullie hadden eigenlijk meteen naar de meeting room moeten lopen, omdat jullie mij hadden verdacht. Hadden jullie meteen naar de meeting en mij gewoon eruit moeten stemmen. Maar ja, jullie wisten natuurlijk niet zeker of ik het was. Nee, precies. Ja, jullie hebben natuurlijk Tim eruit gegooid. Rick die is dood. En ik heb Marit en Rens vermoord. Dus dan is alleen Teun nog over. Ja. Oh, jongens. De volgende keer dat Dylan zoiets zegt als het is altijd bij je spelletje. Ja. Ja, maar, ik weet hoe het gaat. Het volgende spelletje ben ik het niet. Dan gaan jullie alsnog mij eruit stemmen. Yes! Ik heb het spel meteen gewonnen. Ik ben heel blij. Zullen we het nog een keer doen? Ik mag dit spelletje wel. Nee. Dat was eigenlijk wel genoeg. Ja. Oké, dankjewel voor het kijken. Doe een duimpje omhoog als je dit... Ik snap het niet. Ik snap het ook niet. Ik heb gewoon een hoofd. Ik zag Maarten in het rondlopen als een kips op de kop. Nou, op een gegeven moment achtervolgde Maarten mij. Dus ik dacht, ja, inderdaad, ik had het ook. Maarten toen achtervolgde mij ook. Maarten snapt het gewoon niet. Oké, maar we moeten dus wel bij elkaar blijven. Dat is wel de truc. Nou ja, dan zie je wel het meeste. Ja. Oké, let's go. Oké, ik ga iedereen muten. Ik ga iedereen muten. Hey, wie is die hamster? Hamstertje! Dit is echt lachen, joh. Nou, ik heb wel vaker dit soort spellen gedaan, maar dan zijn het meer bordspellen. Je hebt bijvoorbeeld weerwolven, of je hebt Avalon en zo. Dat zijn echt leuke spellen. Oh, er is 1 imposter. Maar wie is het? Ik ben het deze keer niet. Wat moet ik doen? Total tasks? Ik blijf een beetje bij de rest, hoor. Wat is dit nou? Wat is dit nou? Hallo? Wat is dit? Ja, geklikt. Wat? Nu al. Wie heeft er nu al op geklikt? Ja, ik heb erop geklikt. Het is Dylan. Hou eens op! Hoezo? Dit is echt... Weet je dat Teun de imposter is? Die wil mij gewoon alvast uitschakelen zonder verdacht te zijn. Ik weet al wie dit is. Ik heb al gestemd. Dit is sowieso. Moet ik ook stemmen? Ja, stem op Teun. Ik zweer het, jongens. Ik zweer dat ik niet ben. Het is Dylan. Nu probeert hij mij eruit te zetten. Gaat hij dadelijk winnen, jongens. Ik zweer het. Luister niet naar hem. We moeten gewoon aan mij stellen dat Dylan eruit is. Nee! Dit doet hij. Dit doet hij om te kloten. En dan heeft hij al meteen iemand eruit. Ja, lekker, jongens. Het is gelijkspel. Yes. En nu? Wat nu? Is er niemand uit? Er is niemand uit. Wie heeft er op Rens gestemd? Stem op mij! Omdat jij... Ja, weet ik niet. Oké, doei. Doei, jongens, doei. Maar die teun, jongen. Oké, ik wil een task gaan doen, maar ik durf niet weg, want dan word ik vermoord. Ik weet hoe dit gaat. Wat doet Marit eigenlijk? Oké, hier bij elkaar blijven. Wat moet ik hier doen? Navigation? Oh, ik moet naar navigation. Ja, nee, ik wil niet alleen zijn. Ik wil niet alleen zijn. Marit! Doe iets! Wat doet zij? Wat is Marit aan het doen? Wat is Marit aan het doen? Dylan is het! Dylan is het! Ik zag Marit namelijk lopen. Hè? Teun is dood of wat? Ja, goh, no shit, Sherlock. Nee! Marit, luister. Jij bent de hele tijd... Ik ben de hele tijd bij jou geweest in het midden. Kan Teun niet hebben vermoord. Wie heeft op de knopje gedrukt dan? Oh, wacht. Ik mag Teun natuurlijk... Wacht, mute Teun even. Nee, Teun mag niet praten. Teun is dood. Ja, Teun is dood. Ja, maar... Marit drukte op de knopje of wie drukte er? Ik klikte erop omdat ik me afvroeg wat Marit aan het doen was. Rens is het, jongen. Rens was net op het laatste moment ook nog tegen Teun aan het kloten. Zo van, wat is er, Teun? Ik zweer het, is die smerige Rens, jongen. Stem op Rens, Marit. Nee. Ik zweer het. Stem op Rens voor president. Oh, jullie zijn zo dom! Jullie zijn zo dom! Oh, daar gaat ie. Oh! Ja! Nee, blijf bij me. Blijf samen. Jullie worden gemute. Godsamme. Dat is dus altijd... Op een of andere manier heb ik iets over me heen, waardoor mensen mij nooit vertrouwen. Wat is dit nou? Wie doet dat heel? Marit doet dit. Hoezo? Waarom? Rick en Tim lopen achter mij aan. Ze zien letterlijk dat ik niks doe. Hij moet bij elkaar blijven. Zijn jullie het altijd samen geweest? Ja, wij zijn het altijd samen geweest. Waarom zeg je het is Rens? Waarom zegt Marit dat ik het ben? Ja. Nee, hou eens even. Ja, precies. Tim en Rick lopen bij mij. En Marit die loopt nou ineens te schreeuwen. Het is Rens. I don't need. Ik denk dat het Marit is. Het is Marit. Dit gaat helemaal fout. Nee, het is Marit. Ik stem op Marit. Dit gaat zo fout. Oh, man. Ik kijk.
Oh! Rens! Nee, niet Rens! Ja, het is sowieso Rens, jongen. Die smerige smeerlap. Hij is het. Die smerige smeerlap. Kan niet anders. Wet maar. Ik word er altijd uitgekozen met dit. Heeft Rick... Was you Rick het? Just got bamboozled. Het was Rick! Hey, leef bij mij! Waarom leef je er niet bij? Jongens, ik wilde ook een emergency meeting aanvragen, want ik zag dat Rick mij overal aan het volgen was. Dus ik rende terug naar die hal, maar toen had hij mij vermoord. En jullie vermoorden mij gewoon bij voorbaat al. Ik heb niks gedaan, ik sta de hele tijd in het midden met Marit. Omdat ik aan het kijken ben, ik was aan het kloten in de video. Ik zeg, wat is Marit aan het doen? Ze staat alleen maar in het midden. Pff, ja, Dylan eruit. Ja, maar dat is sowieso de beste optie. Oké jongens, nog één keertje. Kijk, als je iemand beschuldigt, zoals wat jullie bij mij deden, ik liep naar mijn taak om te laten zien dat ik mijn taak aan het doen was. En een imposter kan geen taken doen. Ah. Dus op het moment dat ik aan was bij mijn taak, ging linksboven dat balkje vollopen van taken completed. Dus daaraan kon je zien dat ik daadwerkelijk mijn taak aan het doen was. Daarom moest ik me dan volgen. Ja, maar toch deed jij opzettelijk verdacht. Ja. Hoezo? Wat deed ik verdacht? Omdat je mij eruit tieft. Omdat jij ons eruit tieft. Ik tief niemand eruit. Nee, omdat wij jou eruit tieft. Hey, we missen een paar man. Oh, ja, ik kom eraan. Oh, daar is hij. Hey, maar Rens kan toch ook doen alsof hij een taak aan het uitvoeren is door gewoon bij zijn computer te gaan staan. Ja, maar dan zie je de takenbar niet vollopen. Precies. Zodra die takenbar volloopt, dan zie je dat ik mijn taak gedaan heb. Oké, dan gaan we jongens. Laatste ronde. Let's go. Iedereen wordt gemute. Ben ik het nou alweer? Ja, maar dat is niet handig, want iedereen verdenkt mij bij voorbaat al. Oh nee, jongen, let maar op, dan gaan we. Oh, k***! Ik heb mezelf niet gemute! Nou, wie is dat? Volgens mij is het Dylan, maar ik weet het niet zeker. Nee, het is Rens. Oh, man. Oh, ik ga stuk! Ik heb mezelf niet gemute! Ja, ik heb het niet, hè? Ik stem wel op mezelf. Maar praat je ook in jezelf als je aan het kijken bent van ben ik het alweer? Ja, ik ben tegen de kijkers aan het praten! Hé jongens, lekker! Ja, dat was hij! Dames en heren, vonden jullie dit nou een leuke video? Klik dan op een duimpje omhoog. Klik gratis op abonneren om op de hoogte te blijven van de nieuwste video's op dit gamekanaal. Wil je vaker Among Us zien? Laat het dan ook in de reactie weten. En dank voor het kijken. Jongens, dank voor het meedoen allemaal. Ja, graag gedaan. Oh, graag gedaan.